Ik ben Imran, ik ben 23 jaar. Ik heb een Pakistaanse achtergrond en ik identificeer me als queer moslim. Ik ben dus in Tilburg geboren en getogen. Daar ben ik ook naar de middelbare school toe gegaan. En toen ik geneeskunde ging studeren, toen kwam ik in Utrecht. Ja, nou, het begon dus met het feit dat ik me heel anders voelde omdat mijn hele omgeving vrij wit was. Dat ik dacht van, oh, hoe komt het nou dat er geen andere gekleurde mensen om me heen zijn? En op een gegeven moment was ik steeds meer bezig met het feit dat ik op mannen val. Ja, dan komt het besef dat je inderdaad een Pakistaanse achtergrond hebt, islamitisch bent en ook op mannen valt. En dat klopt dan gewoon niet in je hoofd. En je gaat heel erg op onderzoek daarna van hoe kan dit of kan dit wel überhaupt, kan ik het zijn? Daar ga je toch wel in je eentje allemaal doorheen, want ik had het daar met niemand over. Ik durfde dat ook niet te bespreken met iemand. Ik had daar ook niet echt vrienden om het mee te bespreken. Dat is die eenzaamheid die ik daar toch wel heel erg heb ervaren. Nou, ik woonde nog in Tilburg, dus ik reisde op en neer voor mijn studie. En op een gegeven moment, omdat ik die aansluiting niet kon vinden met mijn studiegenoten, ging ik ook vaker niet naar mijn colleges. Ja, ik was gewoon wat afweziger. Ik ging, in de pauzes kon ik ook niet bij iemand terecht. Dat vond ik zelf altijd wel een beetje heftig dat ik dat ook heb gedaan, maar ik heb ook wel eens gewoon geluncht op het toilet. Omdat ik gewoon niet wilde dat mensen zagen dat ik alleen was. Daar schaamde ik me dan ook voor. Ik had ook heel veel schaamtegevoelens over. Dus ik was ook gewoon letterlijk alleen. Maar ook eenzaam in al mijn worstelingen, dat ik dat ook met niemand kon bespreken. Ik dacht op een gegeven moment, ik loop hier nu al een tijdje mee, laat ik ergens beginnen, laat ik het één persoon gaan vertellen. Dus toen zat ik te denken, wie zou de meest geschikte persoon zijn om het tegen te kunnen vertellen. En toen kwam ik op mijn tutor, omdat ik dacht van, dat is een professional die een geheimhoudingsplicht heeft. Want dat voelde het meest veilige voor mij op dat moment. Dat moment was echt heel spannend. Op een gegeven moment kondigde ik het aan dat ik nog wat anders wilde vertellen. En dan blokkeer je bijna en dan tril je helemaal en je hart gaat harder kloppen. En ik kon het ook gewoon op een gegeven moment niet zeggen. En het bijzondere van dat moment was dat mijn tutor het op een gegeven moment zelf zei. En ik schrok daarvan. Ik dacht, hoe weet u dat? Zij heeft ook een zoon die homoseksueel is en zij heeft ook een soort gelijk moment meegemaakt. Dus dat was wel heel bijzonder aan het moment. Maar ik vond het wel weer fijner ook om dat te horen. Dat ik wist dat zij ook een kind heeft die op mannen valt. Ja, mijn gevoel, ik was echt heel erg opgelucht. Ik ging echt met een opgelucht gevoel weg. Ik zat op Grindr en ik had op een gegeven moment een gesprek met een Turkse jongen. In Tilburg was dat nog. En met hem had ik gesprekken inderdaad over mijn struggles, over mijn geaardheid en mijn moslim zijn. Wat hij natuurlijk heel erg herkende. En hij gaf aan dat er een organisatie bestaat in Amsterdam, Stichting Maruf, die zich daarmee bezighoudt. Ze bieden workshops aan over islam en homoseksualiteit. En hij had die workshops gevolgd en hij gaf aan dat hij zich daarna echt veel lekkerder in zijn vel zat. En hij raadde het mij ook aan om die workshops ook te volgen. En in het begin vond ik dat heel spannend, omdat ik dus nooit gay mensen in mijn omgeving had. Ik had geen gay vrienden. Maar uiteindelijk, omdat ik zo met mezelf in de knoop zat, heb ik besloten om ze een mailtje te sturen en om inderdaad ook die workshops te gaan volgen. En zo begon mijn proces eigenlijk in mezelf te accepteren als queer moslim.
Er staat nergens in de Koran dat homoseksualiteit verboden is. Dat woord is pas eind 19e eeuw ontstaan. Dat staat helemaal niet in de Koran. Dus dat soort inzichten kreeg ik dan door die workshops. En ja, dat was natuurlijk echt super fijn om te horen. Ik heb ervoor gekozen om hier steeds opener te zijn. Een van mijn grootste doelen daarmee was om mensen kenbaar te maken van er is een community, er is een plek waar je terecht kunt. Ook anoniem. Je hoeft ook niet eens per se uit de kast te zijn. Maar gewoon dat iemand weet dat er andere mensen zijn. Op die manier zou ik heel graag iets willen kunnen betekenen voor mensen die met soortgelijke struggles lopen.